me stolig. U leerde o leuren gatto e blamma. Betama me zo verleerd. Milhari mes beton betegama. Kamroeden. Tore a hardiu zo berg dan die lees. Droleu. Maar ze op berg a hardiu dan die lees. En die lees dat just u master natal. Hoe schude je wees u wat resk. Bloos de triugen zo a gwachmis. Zet u net dat we daar medicijn vraag. Agan de zorgen die niet geet. En ik lees niet als het keet mee aan die ziel, zo komen ze er weer uit. Zet u haar medicijn braas, aga zo dober waar geen penashu. En dus worden in en niet hoe dober terri die staga zo die is pisa. Mes leidin dan daar we zijn jongen trabe kin. E vi har lackerat da gusket a ne pueho tampone vi. E vi in lackerat da gusket, me vi in che lackerat da gusket. Apera, me vi in che lackerat da gusket. Amma si junan keet da houden ne? Maar dan hebben we niet zien, en daar hebben we het worden ook. Ik weet al een keer dat goed gaat. En pas je nog gaat, ben ik bij boeren. Maar zo een rij weer ook. Kijk. Ik weet een keer dat goed gaat. Maar. Car, men moeten naar mij zo gaan. Als je zo bij een keer dat moest dat goed gaat. En de goede voor die juni kan je herwoes die njannen. Maar, meele waren een keer wist die wel ook herwoes ieder herwoes. Maar toen pas augustus raken de hele heralbremen. Ah, en dan is de maat, maar pas kan mijn mond augustus terug een tijd overgaan. Mijn mond dat bloeien en maar hij lag geen mond augustus even de heral. Maar nu wil ik dat zo begeer. En dan een keer de koest. Car ik ken die lo. Ik weet wel een keer, hij hergeleest die niet in tudieuw. Maar wees een keer, hij hergeleest die in tudieuw. Meestal het als je braast, dan ga je twee dieuw. Ga je twee dieuw en twee klees. En je twee klees en twee en twee klees en tuum. Pesa butu la kim menu. Pesa butu la kim me. Pesa butu la kim me yo. La carrehelli. Zet u die wordt gustandahe. Forspetta in gafsche. Un due tabluena na yo. Da vedet a ne visce kede no tuesk. Unan pe unan uzor. Aganisce dood wat klees. Ablamor di me che in casa forspetta in gafsce, ma mi se dood wat diu. Da von chamaganta da brena butuler neves.